Hallo allemaal, mijn naam is Laura en we zijn vandaag in Lommel in het Corby Hotel voor de Fashion Day en de halve finale van Miss Fashion. Wat ga ik vandaag doen? Ik ben hier samen met We Love Misses en we gaan de meisjes een beetje beter leren kennen. Ik zal het beginnen. Hè. Ik ga beginnen met jou. Kan je je eens voorstellen? Ik ben Omer, ik ben 21 en ik hou me vooral bezig met voetbal en fitness. Je bent dus heel sportief. Is dat iets wat je wilt doen? Ja, voor naar de toekomst toe of zo? Wow, nee, eigenlijk is dat gewoon een beetje, ja, hoe dat, ja, dat hoort in mijn leven. Dus het is niet dat ik daar echt iets mee wil bereiken, maar het is gewoon ja, een beetje een lifestyle, denk ik. En waarom er dan voor kiezen om mee te doen aan een misverkiezing eigenlijk? Ik wou eigenlijk het gewoon eens over een andere boeg gooien en ja, ik dacht waarom niet. Dus ik wil het gewoon eens proberen. Oké, is iemand van jullie ook nog sportief? Ik zie hier twijfelende gezichtjes. Jij schudde zo wat van, ja, ça va wel. Dan mag je eens voorstellen. Ik ben Anouk, ik ben 20 jaar en ik studeer lager onderwijs. Oké, interessant, zeer interessant. En heb je nog hobby's daarnaast? Ja, soms ga ik ook wel naar de fitness en Zumba doe ik ook. Toch een beetje sportief, dus inderdaad. Ben jij bezig met mode en fashion eigenlijk? Ja, ik heb een beetje een shopverslaving, dus ik ben wel op de hoogte wat er in de rekken hangt en zo. Die dingen, allee, hou ik mij wel mee bezig. En wat vind je van de mode, nu dat er nu momenteel in de rekken hangt? Wat ik heel tof vind, is van die losse wijde broeken met zo bloemetjes op. Like van Karen Damen en zo. Nu. Het is terug een beetje naar de retro-style. Ja. Oké, wat vinden jullie daarvan? Ja, hetzelfde ongeveer, van die losse broeken zo. Ook een leuke stijl, ja, dus iets frisser terug. Ja. Ik ga vragen wat jouw naam is eigenlijk, stel je maar voor. Ik ben Jolie Koolman, ik woon in Zaventem en ik ben 18 jaar oud. En doe jij daarnaast nog iets? Doe jij nog hobby's of heb je dingen dat je graag doet? Ja, ik studeer voor kinderverzorgster en ik dans wel graag. Dus ook nog wat sportief. Ja, een beetje. Een zacht type, iemand die graag voor mensen zorgt? Ja, dat wel. Graag voor kinderen. Dan ga ik naar de andere kant terug van mij. Hallo, wie ben jij? Hallo, ik ben Doreen, ik ben 25 jaar en ik kom uit Aarschot. Aarschot, daar kom ik ook van, dus hè. Wat doe jij? Ik werk als leerkracht lager onderwijs in Brussel. En sinds september doe ik ook make-up. Ik heb een diploma van make-up artist gehaald. Oké, en daarom is zo de interesse naar de misswereld en zo wat gekomen? Ik heb 3 jaar geleden ook al meegedaan aan een misverkiezing en omdat ik nu volwassen en ouder wordt, is het mijn laatste kans om nog eens deel te nemen. En daarom ga ik er 100% voor. Ça va, ik heb hier dus al 4 prachtige dames naast mij zitten. Wat verwachten jullie eigenlijk van het avontuur en van vandaag? En van... Ik denk vooral heel veel ervaring opdoen. Ik denk dat het vooral ook leuk is om mee te doen, want ik heb zo vorig jaar wel gevolgd en het leek allemaal heel fijn om te doen. Dus ik hoop gewoon een mooie ervaring. Ja, ik denk dat het ook leuk gaat zijn omdat we heel veel meisjes gaan leren kennen. En ja, als we dan erdoor zijn dat onze band nog sterker gaat worden doordat we dat allemaal samen eigenlijk hetzelfde meemaken. Ja. Andere meningen? Ik sluit me daar eigenlijk helemaal bij aan. Leuke activiteiten, leuke mensen, een leuke zomer. Ja. Ja, je maakt nieuwe vrienden, dat is wel altijd tof. En ook de ervaring dat je hier gaat oplopen. Dus ik denk dat de meisjes er zeker naar uitkijken en heel benieuwd zijn naar wat het verder vandaag gaat brengen. Hè. Ik wens jullie in ieder geval heel veel succes en geniet ervan.